Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke, heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me gemaakt. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Een oelewapper. Als Pier en Marieke uit squallen komen, rennen ze altijd terug het parkje naar huis. Hé, Pier. Zus die man daar. Op dat bankje. Ja? En? Die ziet er juist direct. Nou? Wat zou dat? Ik weet net. Wat wist net? Wat bedoelst? Misschien is het wel een pennenlokker. Denk jij dat het de eindjes lokt? Hij had een tas bij hem. Daar zit grifbal in. Ja, of snoep. Snoep? Om band te lokken. Nou, ik had wel zin in wat lekkers. Nee, toe Pier, dan het zo flauw. Ik ren er net los. Kom maar even over het brechtje. Ik zit het je dus man. Wat? Tot er een pennenlokker in het parkje zit. Oké. Als Marieke thuis komt, valt ze voort maar de door in huis. Mem, er zit een pennenlokker in het parkje. Wat, zoist? Een bennenlokker? Hoe weet je hem dat? Wat had er die in? Nee, hij voor de eindjes. Nee hè, je ziet hem maar te zitten en juist rekkel en die zegt om hem heen. Nevens mij is het een bennenlokker. Hij hier ek snoep in de tas. Hoe weet je hem dat? Dat had Marieke betocht. Zo best kennen. Dat wist het ook niet, jonkje. Maar misschien wie het wel geen bennenlokker, maar een oelewapper. Een oelewapper? Ja, of een vlierenfluiter. Daar moest ik voor oppassen, ja? Nou, zullen we het hem vregen? Kom, dan nemen we bijken mij en dan gaan we weer om naar het parkje. En dan vregen we hem gewoon wat er is. Ja, of dwars net. Als Bijker erbij is? Nou goed. Maar doof vreeg hem maar. En als het een bennenlokker is, nou dan naai ik uit. Ze doggen Bijke onder de riem en ze rennen weer om naar het parkje. Bijke is wel blij met dit verzetje. Als ze in het parkje komen, dan zit de man er nog op hetzelfde plak. Hij sjocht erbij een vriendelijk oor als ze dichterbij komen. Dag meneer. Binnen jou een bennenlokker? Een bennenlokker? Nee. Nee, wees me net bang. Dat ben ik net. Wat ben je dan? Een oelewapper. Tja. Misschien wel. Dat zullen wel matten denken. Of een vlierenfluiter? Nee, ik ben meer een oelewapper. Zal je mij wel nemen? Ja. Een oude oelewapper. Maar wat doe je dan? Als oelewapper bedoel ik. Dat is net makkelijk uit te lezen. Ik wapper je oelen. Nachts vooral. Een oele is een nachtvogel, nou. Oordij zocht ze net. Daarom zit ik hier wat te niksen. Maar soms ben ik ek wel aan het vlierenfluitje. Dus jou binnen ek een vlierenfluiter? Ja, Jer. Ik ben een echte vlierenfluiter. Goed, dat zoek ik wel budden wollig. Hoe kiest dat budden? Vlierenfluiter? Nou, dan moest eerst wat pierenwaaier leren. Nou, als pierenwaaier bist, dan kiest vlierenfluiter worden. En als dan heel goed bist, dan kiest oelewapper worden. Maar dan moest wel sadin best waan. Nou, kom. Bijken wel verder. Wat ken je bij, hè? Oké. Marieke haar mem is zo benijd naar wat de band te vertellen had als ze weer omkomen uit het parkje. Nou, wat voor reis hij je makken? Wat wie het van man? Wat zei er? Nou, ik voel me een apart monsje. Hij wie oelewapper en vlierenfluiter, zei er. Nou, humor hier er wel dus. En geen bennenlokker? Nee. Dus, oelewapper en vlierenfluiter. Nou, dan hoeven je hem net bang voor hem te wezen.
dan wie het een echte lanterfanter. Hè? Ja.